Een hele goede morgen. Ik ben hier bezig met van alles. Dat ik even stofzuig, dweilen enzovoort. Dan is dat alvast gedaan. Dan kan ik daarna met de keuken verder. Maar ik heb muziek aanstaan. En meneer nog bij zijn eigen. Holé, ik ga slapen. Ik laat hem maar gewoon. Maar goed, ik ga heel eventjes verder hier. Dit is wat Chico in één dag kwijtraakt. Nog niet eens één dag. Nog niet eens één dag. En hij is al geborsteld en de hele zooi. Dus ja, het is nou eenmaal zo. De fysio heeft afgebeld. Die komt morgen, die ging het niet redden vandaag. En Jordi heeft zijn fruithapje en alles op, is inmiddels weer wakker. De fysio wilde eigenlijk voor volgende week gewoon het doen, maar... Ik heb ook met haar besproken, volgende week hebben wij een drukke ziekenhuisweek. Dan hebben we moeten Jordi zijn oren laten testen. En hij heeft de bioptafname en botox behandeling. Dus dan is het al redelijk veel. Dus ik heb gezegd tegen haar ook van, ik weet niet of dat zo slim is. Toen zei ze ook van, nee. Dan kom ik morgen, probeer ik morgen echt te komen, want anders... Er zit er gewoon veel te veel tijd tussen, want Jordi heeft het gewoon nodig, de fysio. Maar omdat hij dus volgende week alle ziekenhuisgedoe heeft, hebben wij een Boomba gekocht voor hem. Want Jordi vindt Boomba heel leuk, maar als je dan die knuffel voor zijn neus zet... Kijk Jordi, Boomba! Kijk, is het... Boomba. Als we dat doen, zie je? Dan gaat hij hem dus gewoon wegwerken, hè? Ja, je hebt Boomba gekregen van papa en mama. Dan ga je er ook mee spelen ook. Ja, is je vriend. Boomba, jouw vriend. Boomba. Maar zo. Doe maar zo. Mee spelen. Jordi mag even verder Boomba kijken. Het is bijna afgelopen. En dan gaat hij weer even spelen in zijn box. En dan daarna gaan we zijn flesje doen. Ben je nou weer wat rustiger? Ben je nou weer wat rustiger? Jordi kreeg net in zijn stoel een woest momentje. Waarom weet ik niet. Dus ik heb hem eruit gepakt. Vastgehouden. En toen heeft hij me 3 keer gebeten. Geile rotzak. En de eerste 2 keer laat ik hem altijd weten van... Hey, dit is niet de bedoeling. Want hij weet wat nee betekent. En hij weet ook dat als ik op een bepaalde manier reageer... dat ik dat niet zo leuk vind. Och, vind je toch? En Jordi blijft altijd heel lang in zijn emotie hangen. Toen beet hij me, toen ik hem de 2e keer liet weten van ik ben het er niet mee eens dat jij mij bijt. Beet hij me nog een keer, bewust, echt gewoon zo. En toen heb ik heel zachtjes teruggebeten, even laten voelen dat het niet zo leuk is. En toen ging hij helemaal over de zeik. Maar, net als hij dit nog deed, zette hij zijn tanden in me. En nou doet hij het niet meer. Hij is weer een heel stuk vrolijker. Ha
Nou, dit is een schaterlachen van Jordi. Die krijg ik alleen voor elkaar als ik zoiets doe. Wat? Ja. Jordi heeft zijn flesje gehad. Dan ik lekker even uit de buiken bij mij. En dan gaat hij daar lekker slaapje doen. Het is donker weer vandaag, dus ik moet zelfs mijn licht aanzetten. Ik ga nog even knuffelen met mijn jongen. Ja. Dan ga ik hem daar gewoon lekker in bedje leggen en kijken wat hij gaat doen. Als ik geluk heb, gaat hij slapen. Jordi heeft... Ja, je hebt keilang geslapen, hè? Jordi heeft 3,5 uur geslapen. Ja. Hij was moe, denk ik. Jordi wilde niet slapen. En toen heeft mama de charmes in de strijk gegooid. En heeft mama getoverd. Ja. Dus toen is hij uiteindelijk alsnog in slaap gevallen. Dankjewel, schat. Mama, nog een kusje. Gelijk kopjes geven. Niet gelijk kopjes geven. Niels is inmiddels alweer thuis. En Jordi heeft gegeten. Wij hebben gegeten. En het was lekker. Was lekker, ja? Ja. Oké. Nou ben ik van me apropos, omdat je zegt dat het lekker was. Je mag dat niet zeggen. Oh, je mag dat wel zeggen, maar toch, hè. Mm-hmm. Niels gaat heel eventjes de buurman helpen. En dan is hij weer terug om Jordi de fles te geven. En dan ga ik mijn nagels doen, want het is nodig. Het ziet eruit. En dan is Niels vanavond... Hardlopen. Straks ga je hardlopen, ja. Maar dan moet Jordi wel slapen. Ja. Want als ik met mijn nagels bezig ben en Jordi gaat huilen, dan kan ik Jordi niet pakken. Dus dat. Maar goed, wij gaan nog even bekvechten. Met onze ogen. En dat kunnen wij. Wij kunnen dat. Nou, we zijn weer lief geweest voor de buren hier allemaal. De een komt water halen, de ander had een lekker band. Dus we hebben ze allemaal weer kunnen helpen. Jordi ligt op bed, maar hij is nog wel wakker. En Mandy is bezig met de nagel. Yes. Nou, dan hopen dat Jordi zo in slaap valt. Jordi slaapt inmiddels een paar uurtjes al. Ik heb mijn nagels af. En... Wij gaan naar bed. Wij gaan lekker slapen. Welterusten. Welterusten. Een hele goede morgen. Wij zijn op pad naar de winkel. En we hebben al van alles gedaan vandaag. Hé, jongen? Ja. Ja, dat heeft hij allemaal gedaan vandaag. Wij gaan gauw doorlopen naar de winkel. En dan gaan we weer naar huis. Te bellen, hè, Jordi? Ja, want toen wij naar thuis kwamen van de winkel zag ik allemaal bloed liggen. En wij zijn nu met Chico naar de dierenarts aan het rijden. Omdat Chico heeft al, weet ik het, hoe lang die bult daar zit op zijn borstkast. En dat is echt al heel lang. En die is opengeklapt. En wij gaan nu met Chico naar de dierenarts. Chico zit lekker even voorin. Chico, kijk eens. Ja. En Niels die zit aan de andere kant. Die is aan het rijden. We gaan even afwachten wat er aan de hand is. Nou. Niels is weer werken. Jordi ligt op bed. Ik ben weer thuis. Chico is niet mee naar huis gekomen. We hebben Chico daar moeten laten en in laten slapen. Chico had een tumor.
En die is opengeklapt. En de tumor op zich was weg te halen. Maar Chico had nog meerdere tumoren zitten. En na wat onderzoek zat hij helemaal vol met tumoren. Dus hij zou er ook enigszins pijn van ondervinden. De laatste 2 weken, moet ik ook zeggen, dan was het ook niet Chico Chico. Hij sliep veel meer dan dat hij ooit gedaan had. Je kon merken dat hij niet zo hem was. En daar hadden Niels en ik het ook al wel over gehad. Van om toch met hem naar de dierenarts te gaan en eens te gaan kijken van, hè. Het beestje was 10 jaar oud. Wat kun je nog met zo'n beestje aan gaan pakken? Dus we hebben een gesprek gehad met de dierenarts. En de dierenarts zei van, ja, het is gewoon verstandiger om hem in te laten slapen. Want de wond is niet zo te repareren. Die wond zou open blijven dan. Er hing weefsel uit. Dus dan zouden ze dat weghalen. En dan kwam er weer een volgende tumor. En voor hoe lang wist ze niet. Ze zegt, dit kan een week nog duren. Dit kan een maand nog duren. Dit kan 2 maanden duren. Maar heel lang gaat het niet meer worden. Dus ze zegt, dit gaat Chico niet nog heel lang volhouden. En ook toen wij de keuze hadden gemaakt om hem dan toch in te laten slapen, samen met de dierenarts, toen heeft ze verder nog meer gevoeld. En toen zei ze ook van, dit is de juiste keuze. Voor Chico is dit de juiste keuze. En toen hij het spuitje kreeg om in te slapen, toen was het binnen een minuut gepiept. Dan heb ik in een jaar tijd al mijn beest af moeten geven. Maar goed, dat weet je als je dieren neemt. Je hebt ze nooit voor eeuwig.